En in de buurt van de bar neemt een groep oudere mannen plaats. Pannenkoeken en een verhaal. Dit draait het joet om bij woonzorgcentrum Voswerd in Verwerd. Het is joet namelijk Ouderendij. En daarom wordt de nationale voorleslunch organiseren. Mijn oor een hapje eten en harkje naar het verhaal van dit hier. Het is gewoon geweldig. Als je ziet de mensen samen met elkaar. En als iemand dan ook nog een verhaal voorleest. Wat door heel Nederland zeg maar, wordt voorgelezen. En het samen zijn hier, dat is toch wel bijzonder. Ik ken de meesten en het is mooi om te zien dat iedereen luistert. En de ene zult vast mooier vinden dan de oor. Hindert helemaal niks. Maar het is ook een leuke manier om een wat te lunchen. Want de lunch is echt bijzonder. Een wichtig onderwerp. Met droog Tineke Bosma uit bijzonder voen om het verhaal dit hier voorlezen te maaien. Ik vind het een prachtig initiatief. Lezen, voorlezen. Want ja, sommige mensen kennen het meer goed zien, maar kennen wel luisteren. Luisterboeken ben ik heel populair. Dus ik vind het heel fijn om dit te doen. En prachtig dat ze geschikte verhalen uitzoeken en schreeuwen laten om dit aan te bieden. En de bewoners van Voswerd joggen weerom op een slagge voorleslunch. Geweldig. En ik heer van heel soort mensen dat de activiteiten hier in Voswerd heel goed zijn. Geweldig. Heel goed verhaal. Heel goed begrijpelijk. Heel duidelijk voorlezen. Ja, ik vond het heel interessant. Ja. En binnen je dan meer voor het voorlezen of toch wel voor de gezelligheid? Echt voor de gezelligheid en is het.